Wij hier ook samen kwamen af zijn grond, zijn weg verbaasd. Werken houden, in gedachten, recht en waarheid maken vrij. Al wat goed is, dat betrachten, dat geeft aan ons land waarheid. O pocombre mangu, ho strana grum e caribu, wan sopeta taco mopo we will stray we no safrede, nano de we pesima, helibitena de we safetigi Strijd of strijd! Strijd of strijd! Strijd of strijd! Gado per wie fesima. Ik wil dan gelijk uitnodigen om u te verwelkomen en u toe te spreken de secretaris van de subafdeling Beekhuizen, Virgilius Baye, DJ. Alle protocollen in acht genomen. Welkom in Beekhuizen en avond aan u allen. Give us everyone, Bigano. Dan Ai Beekhuizen, ai Juru Edoro. Ai Juru Edoro, te je moest ik een belangrijke beslissing. Een heel belangrijke beslissing. En apartheid NDP, de ready ondersteunen in de beslissing dat die. En apartheid apwalis is dat je ook geen systeem. Te je komt op het punt dat je ook geen systeem, dat want dat je analyseert en je ziet dat bepaald aan de boom. Want het systeem bij boom, dat je boven niet zo. Want die make je analyse dat San den boom dat ook geen systeem. Maar voor geen systeem, heb je in je mind. Want je know man, control was systeem, heb je naar bamboom denken. Dus dan wat je niet, go hoe op wat tra denken, zodat daadwerkelijk je kan kijken in het systeem. En we want tegen je, heb je alvast naar je. En we want tegen je, moet kun je schrijven. Want dan is het zo van, dat is zo heel in de niks maar we gaan tappen. Maar ook toen je moet trouwen, ook toe, want het probleem zou hebben. We wachten, hoe schrijven, maar we wachten trouwen, want balans moet zijn. Omdat if, dan we met je dat je nog kunt trouwen, dan wordt je dat op een eiland. Dat je want dat hebben. Maar je nog een sociale wezen. Om liever naar Makandra, dat ne kan ook naar Makandra. En die ook, want dat is een probleem zo aflek liefisman. Te hoe doet dat je straks straks oké? Je was straks naar tappen schrijven. No pina er. Sa zei met pina, a denk je zo hebben.
Vandaar dat we tak no om kenki assisté. Maar akondre, akudu fa kondre kwe. Agout fa kondre kwe. A olifa kondre kwe. Afrek pa heet fu akondre kwe. Ano kwe? Maar we pina zeide. A gedachte gaan zo abi une geen makandra. En nu de u op de regering. Sane gerunu. Wat abe gen you, dan we abe zo hebi. Maar if you want geen assistent dan begin na you, dan even regering kisi. Nee gen you, im geen assistent en you begin zo regering tak. Je kunt in die wasma, en je past dan ook gewoon kisi. En para regering is beter dat die, será que gosta kisi. Omdat cara no pura guru eta kondre, guru te ete, adena un mindset. Daarmee ben je aan lezen voor en die heeft ook geen kassysteem. Maar ik begin aan van je denken, van je denken aan Israël, van je denken aan Wantrawa. Je hebt abonneren. Je hebt abonneren. Aan het moment je liep je denken, money e wakabaka je. Sma e sorbo, sma e kiu money. Omes ma in lugu bepaalde sma. Ze zijn niet de rijkste, maar hun netwerk is goed. Weet je waarom? Maar ze gunnen mensen, ze appreciëren mensen. En wanneer mensen appreciëren, gaan ze weer appreciëren. En wat je nodig hebt, gaan ze geven. Want je bent niet, je kan niet alles doen. We hebben anderen nodig. Dus gun maar kan er een systeem ook in. Maar morgen van mij, dat kwam er ook toe. Is dat van luister in de samenleving, denk ik. Maar als je alvast een bijvoeglijke naam hoort, zal je maar gebruiken. Hij wordt ook terug maar een bijvoeglijke naam wordt gebruikt in een woord. Dat kan ook taki. Maar we want je gewoon een essentie eigenlijk voor atori. Je respect dat atori van Sumatra van kabel. Nogmaals, een bijvoeglijke naam wordt nog gebruikt. Maar in een taki dat hij atori deed. Sabi wat die dan doen. Zo is het tak sang maar. Als massa tak Sumatra pa kabel, ama bele bezig, poco de bezig play. En ik va die jaso. En we go trapa kabel disi. Zo op sa. Aso to kiri. Met andere woorden, if je trapa kabel, je stop die progressie. If je trapa kabel, je stop as sami want do. Dus in op trapa kabel. Dus in een taki, nou was ik dat ik dat kabel je kirmi, ik ben bezig mezelf te ontwikkelen. Maar, wat was dat toch trap kabel je? Sumara was dat trap kabel? Want we jaren terug is dat NDP nou een partij voor progressie. En NDP zoet een kabel voor die. En een man komt. En dat trapa kabel naar een lief. Want dat is tas ligi. Dat trapa kabel naar een lief. Voetak. IMF, no boos left seven. Maar die aqua de Maxadu. Ja, want er IMF. If me one core was ook toen hoor, dan is het point one. If trapa kabel zo opstaan. Awak dat nog maar was. Is dat samen doen? Volgens 2020. Dan maar trapa kabel. En een kabel is ook dat hoorde. En kabel is het afijn dat we if trapa kabel van jazz hoorde. Kan dat ook hier toch? Is dat soms aan unu? Ja trapa kabel dan maar broeia unu. Dat we stem in Tunguru. En die stem in Tunguru, dat we stem verkeerd. Maar we want tegen ons aan today. NDP zoek als tekkerpot baka. En doe aiko op een de fushita. Alles wat er taki. Believe. Dus hoe je let afaya baka. Hoe je let afaya baka. Omdat we een progressie. We een ontwikkeling. Sami want tegen ook toe. No make a man that trap a kabel baka. We gaan stem 2020. We gaan stem naar in fire. 2025. We gaan stem naar in fire. Wat is dat samen is doen? Die attrapa kabel, dat draait, daar ligt een aansteker.
En dat heb je dat ook aansteken. Dus pas aan het bakken is en hoe hij ziet, daar heb ik een bal is toch? Er is licht in de terrein. Nou, willen fire is aan de echte fire. En zo akkies. En terwijl Ahora fire is revi, Ahora fire friends and family. Ahora fire de motiveren, de wijnyang, de wijdringen, terwijl je die naar te doen. Maar we brengen dat to the you I oppo. Je brengt dat you I oppo. Met dat you, omdat om te kijken algemeen. Want ik vind het algemeen, hoe ben je de man is voor dat, die dan ben je de macht niet. Maar dat ga je algemeen. Dus dat you persoonlijk nog wel stem je de man is. Maar over het algemeen, ook je een bepaalde power. Omdat je in dat doen, je koren in dat doen. Maar NDP, pot dat fire bakken en tegen stem 2025. We stemmen in een fire en no one maar nee show. Nou die zie je, no power van het. Ukewa anu, na kombi janu ben DJ. Let's me DJ. Let's me. Big everyone sit down. Papa T and Sam. En we actie voor de secretaris van Biganu, Nagewa Biganu, Ujewa Biganu. Abos steppen we duidelijk. Alvast van die Ari als speech. Voor figuur bias. Dat eigenlijk. Ik vind dat je illegaal laat heen de transprekers zijn kon dadelijk. Je maakt dat ding een beetje moeilijk. Maar wat er belangrijk staat in de speech. Amata ka kabeltori, dadelijk wordt dat kwatra kabeltori. Want minister voor Owen heeft missen net. Amang was hij live hè, want telefoon dat was hij live en amata ki, amang heb nu een kabeltori ook toen ik niet zie, maar ik ga straks lezen wat kan. Je hebt gelezen hoe die als een kapori. Dus ik ga jullie straks vertellen wat hij heeft geërfd. Mama heb nu een kabeltori. Maar amata kwam belangrijk staan is net als spreker. Amata kwam fire tori, dat president is die fire in a tunnel. Soort fire je de president is in a tunnel. Zet van je iedereen president is hier. Wama tegen me wel eens dat een president is going naar toekomst. Is dat zijde? 2025. 25 mei. We lid afaya. Dus zet van je iedereen president is hier natuurlijk. Zet van je iedereen kan mij zien. Zet fire iedereen aan president is hier. 25 mei, we lid afaya. Dat is een president, maar Joku. Dat is afaya in een tunnel. Na paars fire. We gaan gelijk naar onze volgende spreker. Want voor de jongen van een partij. En ik kan zeggen, dat is het taki. Rustig, maar taki. Na vuurwerk, niet heel wat poepje voor de kamer. Moet je een applaus? Wat voor de jongeren voor een jongereninstituut? Ifmoel! Ander, moet je aan. Hoor me. Een van harte goedenavond. Iedereen hier zo, op de eerste rij groet ik ook. En ik wil in het bijzonder, wat morgen 8 maart is. Ik zie een heleboel vrouwen hier, dus mannen in nog de morgen. Ik wil al deze vrouwen feliciteren met hun dag morgen. Gefeliciteerd! Hele mooie vrouwen, allemaal, stuk voor stuk. Geen ene uitgezonderd. Het jammerlijke is dat we vandaag hier staan en morgen is 8 maart, dag van de vrouw. En dat je hier een man naar een vrouw een ambra deed. Vandaag weer hetzelfde geval en het doet je pijn. Het doet je pijn als man, omdat de taak van een vrouw bijzonder is. Ik ben met heel veel gekomen, want die wordt taksanja zo. Maar het is triest om dat aan te horen, dat
mannen zich laten gaan en zich laten misleiden door een boze macht om dat te doen. Want minimaal lukuas manam nakewa ambrakiri. Weet je? En we gaan toch wel die verandering te brengen. We gaan mensen moeten begeleiden in die samenleving. Omdat als stresspositie, begrijp dat goed, als stresspositie zijn regering die ze pot u alamala, en dan wij vieren u alamala, is niet normaal. En na even man en seki, de heb ik die kenbaar. In het verkeer je rijdt, even iemand kwam misberekening, je slept even of zo, maar mij die kost hier familie. Dus u moet weten dat die agressie komt door alle stress dat we hier zo meemaken. Maar toen saf wansani. Wansanum sabi 2020 toen las astri. Dan is saf dat wat erevoorzitter en erevoorzitter voor liba laat zo heen. Dus wie soort president bij de kief kom. Amambem Tuzani. Brokibouw. Osso. Basu karte zit die gezondheid zorg top. Onderwijs top. En als krijg je een regering, de regering die zie ik kom, dat je stok in lassa verkiezing van het NDP, je is door je sari, dan denk je bij jezelf van, kijk niet zo door je betreden. Wat bouwt dat pot aan laat zo niet? Ik denk niet dat hij minder zou doen. En tot jouw eigen teleurstelling dat je hebt gekregen, heeft deze man het dieper gebracht. Hij heeft alles kapot geslagen. We kennen de Briti, maar Togo na winkri na alle die we vieren. Ik ook. Die gaan winkri alle die je vieren. Alle die je met ons massa nog maar bij ons aan, want als mijn actie televisie, hoeveel kost dit? Weet je, dit is krekelaars. Je koopt eieren en je bent er niet bewust van bij actie. Je koopt, en je denkt actie hoe je wat doet transact. Dat per ongeluk dat we mijn access niet zien, onder wat ik zie. Tina Serde. Hoeveel was het tijdens de NDP-regering? Hoeveel cent, contact cent, hoeveel cent was het tijdens de NDP-regering? Dan moet u daar al zien dat die devaluatie niet normaal is. Amoni funu asaka, dat die dan aan Tina Serde, no de dus. Tina Serde futoni we bij ome exi. Tina de inoma ba in bij wat ik zie dan gaat in golo dat die. En ik ga je één ding zeggen. Deze regering mag nooit meer de macht krijgen in dit land. Ze hebben het volk heel veel beloofd, leugens verkondigd. Het volk goeina aharif de man. Want u bent een stem, NDP-regering weg. En eerlijk gezegd, onnodig NDP'ers waren ook arrogant geworden. Takva boom, takva ogrito. Toch? U denkt dat hij untouchable, we winnen verkiezen pakken. En het is erg om te zien dat wij NDP'ers het nog niet beseften dat volk is zo rekenen van UNO. Maar één geluk hebben wij. Het volk kan nu vergelijken. Het volk kan nu vergelijken wat de NDP heeft gedaan in 10 jaar en wat de PHP heeft gedaan in 5 jaar. De eerste 5 jaar van ons was een topjaar. En in onze topjaar hebben we alles laten zien wat we kunnen. Woningbouw, broki begi meki. Bij waka abra broki ja ook doet toch? Broki begi meki, passie begi meki. En Amandis eerste 5 jaar, dus ook dat de eerste 5 jaar de beste jaren van man. En in de beste jaren voor Amandis heeft hij laten zien dat hij niet capabel is om een president te zijn. En ik ga u zeggen, u zit hier met uw paarse trui, u mag van geluk spreken, u bent NDP'er, tja NDP'er. Is op zijn koru altijd in een partij die ziet money. Tapa die voor verkiezing. Ik ben voorzichtig. Ze gaan bij je komen. Ze gaan bij je komen. Mevrouw Wennis, maar want die doen zo SRD, ja, zo wel wat groot eruit. Doe weer een groot eruit.
Oké, mooi, mijn vriend. Jullie zijn flexibel hier zo op B-keuze. Laat me jullie horen. Flexibel, maar ik ga jullie niks zeggen. Luistert u. Dat is een gevaarlijk wang. Deze mevrouw heeft een mooi punt aangehaald met tikken naar mijn weer aan trui. Maar met stem paars. U bent huis aan huis gegaan. Let erop, u bent huis aan huis gegaan. U heeft met mensen gesproken om op de NDP te stemmen. U bent met de groep gegaan en de man kiest Bribi in UNO. En als ze op de dag van de verkiezing u zien met een andere kleur, gaan ze psychologisch werken. Als ze nog een boy, maar we niet weer een keer terug. Nou, we niet comfortabel met NDP. Je hebt steeds de keer maar. U moet voorzichtig zijn daarmee. Wie zien wat ik kan niet weer aan terug. Wie zien wat ik kan weer aan terug. Maar ik ga u één ding zeggen. Liep ammonie. U gaat het ontvangen. 25 mei. Je roept ook in de man. Je kiest 10 doezoe SRT. Je gaat uiterst 50 doezoe schrijven. Je kiest 1 miljoen schrijven. 26 mei je pina 3 maal. 26 mei je pina je schrijven. Je pina je pina 3 maal. U moet voorzichtig zijn. U als stembureauvoorzitter laat u niet omkopen. U die huis aan huis gaat met de stembureauvoorzitters als werker, laat u niet omkopen. Tayi bere even, amoni dat ik kan maken op lang termijn, maar ik kon weer opdraaien. Suriname gaat voor. Ik ben hier zo en ik ben blij. Ik zie een bestuur, ik kan de mannen hier tellen, alleen maar vrouwen. En ik ga u één ding zeggen. Morgen is dag van de vrouw. En we zitten hier zo. De NDP is een trendsetter. Omdat wij een vrouwelijke voorzitter hebben. En onze vrouwelijke voorzitter is onze presidentskandidaat. Ik wil een hartelijk applaus voor onze voorzitter en onze presidentskandidaat. Wat mij verbaast, ik luisterde vandaag naar Limbo. Adifu asali na mijn arkiwa die de man beschreven, na mijn arkiwa man politieke leider, ik ken hem niet hoor, maar mijn arkiwa politieke leider, zijn politieke partij heeft plotseling alleen maar vrouwen op de lijst. Ik luisterde naar Limbo van vandaag, een bepaalde politieke partij zegt van, we hebben tot 4 mannen en overwegend alleen maar vrouwen. Nou, ik vind het leuk om alleen vrouwen op die lijst te hebben, maar de NDP is nog steeds de trendsetter. Toen we doen, dat we doen. Toen we potvrouw, dat we potvrouw. Toen we pot capabel vrouw, dat we pot capabel vrouw. Toen we piki alassie, pot smaak op lijst. Ja, dat is maar alles aan we doen. Dankjewel. Toen we piki walosma pot op lijst. We hebben capabel vrouw sama doen, vrouw sama taki, vrouw sama sorry. Zijn man doet de omgeving naar de district. Dat is de NDP. En ik ga u zeggen, we mogen trots zijn. We mogen trots zijn dat we deze voorzitter hebben. Ze heeft ervoor gezorgd dat onze denken en alles zal veranderen. We gaan een eerlijke tijd tegemoet met deze vrouw. We gaan ervoor zorgen dat Suriname vooruit zal gaan, want Suriname staat voor alles. Kouwai, tapanga corruptie Libië, omdat dat ons niet vooruit brengt. Suriname is nooit vooruit gegaan op de corruptie, want dat hebben we een beetje voorbeeld dat aan de regering ja. Ben ik NDP's bevoerd door mij, alleen ben ik bevoerd, maar DC, heb ik nooit gezien. De man is al 3 jaar in de awi. Maar mensen, ik wil hiermee afsluiten. U heeft een hele zware opdracht. Als we kijken naar 22 september, dan doe ik niet bij, want we zijn best van februari, februari. Ja, september bij. Ja, dus we moeten 22 februari, dan doe ik niet bij. We zijn best van. Maar ga je zeggen, ga 2 maal harder werken.
If je go huis aan huis alle weekend, maximaliseren alle ding. Iets doe je naar bus voor over NDP. Te waka straat voor over NDP. Met NDP die Libi. We hebben niet lang meer nou doen. Is nog die 80 zoveel dagen. Ku horus revi. Ku botaroko. Ku zorgota ku wina verkiezing. 26 mei ook kan stonden dat we lopen voor onze regering. En assuma onze regering. Strijd of strijd. Strijd of strijd. Strijd of strijd. Dank u wel. Moet je Abidjan, moet je Abidjan, moet je tegen dat? Niet meer tegen doen. Niet meer baro doen. Tak tamadis op hem over. Rustig en cool. Die look en visie, je denkt bijna nog maar 13. Maar dat op hem over. Na lava. Dat op hem over na? Lava. Met Tegi. En dan boys reflecten later heen. Dus we gaan naar onze volgende spreker. Hij heeft een aantal mooie dingen gezegd. En one voor de Santami bij. If wel taki, we gaan een eerlijke tijd tegemoet. Tegi was man aan you say, we gaan een eerlijke tijd tegemoet. Je denkt als man naar links, je denkt als man naar rechts. 1, 2, 3, we gaan een eerlijke tijd tegemoet. Met de NDP. Met deze voorzitter. Jennifer Geerling Simons. Simons voor ons. Hoe je Abidjan, hoe je Abidjan, hoe je Abidjan. We gaan gelijk naar onze volgende spreker. En die is naar ook toe of de trouwens voor Paramaribo, of de tranga jongwang. Ik roep het tranga er. Amas na eenmaal 24 uur. Amas na never sleep. Boy, mine sabi er. Goed job, Abidjan. Michelo, London boss. Goed job, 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 goed Beter is een goede avond. Beter is een goede avond. Ja man. Als secretaris Taki, ik wil Taki. Dat is nog Paramaribo, maar voorzitter dit jaar. Chama se nem para os baixos para ninguém. Vou cantar, essa é o famoso. Já está Tatiana. Apareceu baga. Kawanika. Oh, ala, porque se eu por esse tipo de coisa, já não é. Mas você vai fazer bem coisa e o de uma outra pessoa vai estar aqui. If you start as on top. No man, I make it moeilijk en dat is het. Je moet het moeilijk maken. Maar ik wil beginnen ook alvast om alle vrouwen te feliciteren met de dag van morgen. Ja, gefeliciteerd. Guys, ik hoop dat je morgen van elke vrouw van Driehuizen, die Martin niet, meneer Van der Zee. Jullie moeten morgen rozen sturen voor die vrouwen. Voor die Paramaribo kan je niet serieus om te doen. Maar, weet je, als je die wat zei naar Kodre, weet je, zei ze dat man en nak vrouw naar Amara. En, ik weet, dat is een moeilijk tak. Vooral, die die ook zo'n vrouw, afval zo'n vrouw mogen pippen. Die is spannend. Die moet daar ook, die kan je presenten naar je laatste money. Dat je door ook zo, dat je want rust. Je nog maar rust. Dat is er iemand dat thuis als afval zo'n die begint. Maar dan dat hij, na een controle dat hij, maar als stress van Kondre,
dat we overwerken en nu gaan ze dus die meer dan binnen een boekje toch prachtig. Gaat het van 49 misschien naar 60 of 70, maar van 49 naar 52. 73 nog maar even. Hij moest iets doen. Dat doen we aan omdat ik doe aan. Dat kan niet. Toch? En dan stress dat er ook, maar we takken allemaal niet. Horu schreef. Wist wat situatie deed. Het kwam goed. Begrijp toch? We hebben nog 80 plus dagen waarbij we hard moeten werken als NDP'ers. Keihard moeten werken. Waarbij alles maar staat doen. Jullie zijn aan NDP'ers. Maar vanavond ga je naar huis. Om extra met alles maar te takken naar deze man. Ik denk niet. Was massa ik twijfel. Wat drift niet. Twijfelaars deed. En ik sabi. Door een bepaalde zaken dus maar ik twijfel eten. Maar laten we iedereen motiveren, stimuleren om uit deze situatie te komen. Want als we naar kijken toch, ik begin zo'n idee, maar noem 2 dingen wat deze regering die nu zit goed heeft gedaan voor me. Bekeuze. 2 dingen. Oh. Dat is niet goed. Dat is niet goed toch? Dat is niet goed toch? Want de trainer gaat niet meer lezen. Wat zijn we niet gedaan? Oké. Noem 2 dingen de NDP-regering goed heeft gedaan. En zelf in oppositie wil bij een bouwbroekje, want die is aan zang des man genoeg. Hoe was het abroekje? Dat is de NDP. Ja toch? En de regering is zo bezig met elkaar van de takroes aan de man toe. Dat soms, jullie hoeven de man een cijfer toch? Want iedereen heeft een antwoord doen gekregen, maar als je kiest van antwoord dat sporen toch? Maar niks, als je antwoord toch? Maar deze regering wel 25 mei op die 80 dagen voorwaardelijk overgaan, maar ze kunnen het vergeten. Maar aan mensen de abi is te wassen. Doorstromen zijn verboden. Dit was stroom voor de man wassen, de man. En daarom in Takan is maar vina Oslo, we huis morgen varen. Dus maar bekers dat jij naar country. Laten we voor de stemmen voor de partij die bewijzen dat ontwikkeling op de eerste plek. En daarom, wanneer we onze campagne nu maken, we gaan huis aan de sma, we gaan alle de bierdief Paramaribo, in Bigos, we gaan alle de week, dan weet dat we gaan volksgezondheid weer moeten oppakken. Ja, want volksgezondheid, they know. We gaan onderwijs weer moeten oppakken. Want weet je hoeveel kinderen van het binnenland dit jaar die onderwijs hebben genoten? Wassen, slecht. Sport. Dat was dat sport. Want dat gaan we direct op sport. En tijdens, en ik ben een van, want je weet toch, NDP, dat ook geen kans aan. NDP geeft jongeren een kans. En misschien nou aan de jongen, zakjes van kans in 2015, like ook die voor sport en je zaken. Dus op de mooie kans zou we doen dat Konawa. Wie kent het Konawa-programma? Jullie kennen het Konawa-programma toch? Waarbij jongeren naar de school, de Guaoso, de Nyang, konden ze daarna naar een buurtcentra komen, door beheerten naar een huiswerk, sport en spel, we waren met z'n bezig. En ja, mevrouw Vijf heeft gelijk, er was 1 hier aan de bocht, toch, maar coördinator. U was coördinator, dan moet u zich voorbereiden om weer coördinator te worden. Waarom structuren? Dat wil ik u ook meegeven. Er is een leiding en de partijleiding heeft daadwerkelijk een programma gemaakt met 12 pijlers of aanspeelpunten wat we gaan letten richting de verkiezingen. Maar wij als structuren van Paramaribo in het bijzonder en het district, de structuren van de partij, moeten ook in onze omgeving beleid maken. En we weten niet wie u ergens gaat zijn in de toekomst of de mensen die in uw buurt gaan trekken. Maar toen we door ook zo, met deze maar schrijf. Zijn de pijnpunten voor Beekhuizen, zodat we wanneer we naar 25 mei gaan zitten, weten we wat we elke wijkomgeving van Beekhuizen moeten doen. Wat we moeten doen in elke straat van deze omgeving. Laten we programma's schrijven, laten we dingen doen als RS. Waarbij de ook in cijfer 2030, minimaal contact de RS als door nu. Maar toch in RS, ja, natuurlijk was hij sterke Beekhuizen. Dus man ook goed doorstromen. Dus maar 7 plus. Dus ik weet niet wie het doet. Ze zijn zeker.
Dus Manukal moet al voldoende. Dus beginnen jullie alles op te schrijven wat we gaan doen, wat we moeten aanpakken in de buurt voor onze mensen. Yes. Verder, laten we de jongeren die op de hoeken staan stimuleren. Laten we, en iedereen, wanneer je zo'n veldwerk doet, iedereen vraagt, is er die mogelijkheid binnen de overheid? Nee. Laten we jong ondernemerschap stimuleren. Laten we projecten schrijven. Laten we projecten schrijven waarbij de jongeren die staan, of jongeren die geen baan nog hebben, te stimuleren om projecten te doen. Jong te ondernemen. We moeten het zo aanpakken. Niet iedereen kan in de overheid komen. Als spam. En als je onderneemt, ben je eigen baas. Weet je hoe lekker het is om op te staan? Natuurlijk, je ook op ook waar ook komen. Ik dacht dat goedemorgen wens, goedemorgen Silvana. Dus laten we de jongeren, de mensen die nog geen baan hebben, te stimuleren om te ondernemen. Laten we met ze praten, ook hier in Beekhuizen. En we gaan monitoren, we gaan Kono de one day miljonair. Laten we niet één dag miljonair zijn, helemaal niet. Laten we ervoor zorgen. En het is stembureau. Iedereen in een stembureaugebied, al die 600 mensen, want een stembureaugebied dat al bij 600 mensen. Laten we de mensen overtuigen dat die 150, maar ik ga serveren, euro denk ik veel. Want euro broer ik dat, want die kunnen valuta, je go zeggen. Met de euro, ze hebben ook die nog broer. No, they want die miljonair. Maar denk dat werkelijk voor kijken systeem samen naar een partij, voor vooruit. Voor focus op een president zou dat ook een 750 royalties. Nee. Maar laten we gaan focussen op weer scholen te bouwen. Laten we focussen op crashes, het makkelijker te maken voor ouders, moeders. Die van het werk komen. Die een sap die dus, wat gaan mijn kinderen eten? Aan één brood, twee praat, one brede. Panoman, drink wat bier boos. Maar laten we scholen bouwen, polyklinieken. Laten we het Konawan-project weer oppakken. Laten we dat met die royalties doen. Laten we daarvoor gaan en daarop al onze nichtjes voor kleur en paars. Want er is maar één ding. Trap vast naar de situatie. Trap vast naar de? Trap vast naar de? En dat is een start. En nog makkelijk. Oh, dat is nog makkelijk. Ja, maar nog makkelijk. De man heeft passief de euro. Maar we zeggen het ook. We zijn nu in een situatie, en het is toevallig morgen Vrouwendag, waarbij we daadwerkelijk een vrouw more liefde naar aandacht. En ik wil het dat ik heb. Please, zijn jullie ready voor de eerste vrouwelijke president? Ready. Dan, vrouw komt dadelijk naar Rossor. Wie spreekt die? Dan laten we de voorzitter van ons ondersteunen. Bouwen, de kracht geven. Voor Roko. Voor controle eerste vrouwelijke president. Want wij zijn daadwerkelijk de trendsetters van Suriname. Kappa belangrijke kruispunten ook waarbij olie om motto, waarbij we heel Suriname ochara ontwikkeling, we stimuleren jongman, we stimuleren boerenman, waarbij Noaman nog had de edemoro. Natuurlijk zijn dat ding. En als maar ze gaan naar fout, we corrigeren natuurlijk. En hoe we corrigeren, tapa die poppen we gaan naar minister, we corrigeren waarbij we zelf wennis die verantwoordelijk is in de persoon, bij de secretaris is. Jullie gaan ze moeten aanspreken, jullie moeten niet bang zijn. Dat doen die afspraak ook maken. Meestal, nee, jullie zijn niet bang. Nee, jullie houden rekening, waarbij we die rekening ook mee gaan houden, want ze gaan moeten rapporteren, waarbij a passief we go no boom. Uno kan go moro le hoe de regering dat minister komt. Minister kan een helikopter dat minister dat is wel niet. Zulke dingen gaan we moeten we ook niet meer accepteren. Dus, daarom praat ik met jullie als structuren. Laten we. Ik ben ook nog maar naar minister bij. Dat is een voorbeeld. Op het zelfde de wat door een bepaalde positie. Dan vergeten die structuren die hard hebben gewerkt voor de partij. Die ze daar hebben gezet. En dit kan niet zeggen.
Vorige verkiezing was het nog niet voorzitter van deze grootste afdeling, maar nu hebben we geleerd en we zijn daar dat die hele afdeling gaat weten wie daar zit als minister die het beleid maakt, maar wij als structuur gaan ook erop letten om u te corrigeren en om u te begeleiden om Suriname vooruit te brengen. Ja, ik reken op jullie. Dat jullie ondersteunen jullie structuren. Tot 25 mei gaan jullie op het veld, tot 80 plus dagen. Wordt op het veld, huis aan huis, gemotiveerd, alles maar. Hoe let op als met alles maar op een ID-kaart, met alles maar op een stemkaart. En als er mensen zijn buiten uw resort die ergens moeten gaan stemmen, laten we het in orde maken. Als men nou wat tranen en die beer, maar moest stemmen bijvoorbeeld in Wanica, hoe Charas mag stemmen, hoe offer de offer dat hoe pura regering is en zeker. Want trapas no de, trapas no de, en kouteren, zo zullen we. Ujawa anu Luciano, Raiden Boss. Ujawa anu nako anu Luciano, Raiden Boss. Lord DJ. Abos kopu beduidelijk? Was het helder? Oké. Dan gaan we naar onze volgende spreker. Dit is onze volgende spreker. Kom, we moeten het lezen. Hoe is hij? If well. Ik heb het niet Julius Barre, Luciano. Wacht hier. Miere Weidenbos gaat toe aan Tanzania. Dan heb ik een gesprek voor Weidenbos, Alberg. Alle de sprekers zijn gewoon afgezien, dat ik begrijp. One zang het aquí. NDP, hoe bigi moro de? Hoe de één zang aan mij? Hoe bigi moro de? De stem dat hoe bigi moro de, dat je begint hoe bigi moro de. Hoe bigi moro de? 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 Voor mijn broodje? Hoe bigi moro de? Voor mijn passie? Hoe bigi moro de? Voor je ontwikkeling? Hoe bigi moro de? Voor lukken de mofina wang? Hoe bigi moro de? I guess we're doing for me. Wakti wako na poku dis baka wako na watra poku no wude. Tem aksi zama meke broja na pasi da bikini NDP. Uda na mi? Zama meke broja na pasi. Aswaki body there. If na so we go no over there. Nog een keer. Zama meke broja na pasi. Samecha ontwikkeling. Samen lukken de mofina wang. Zat partij op de moren mooi vrouw. Zat partij op de moren mooi man. Zat partij op de moren mooi jongeren. Ik wil ook naar NDP, dat we kunnen gewoon veel jongeren van partij. Ik wil voor Pepe. Als je naar DNA en dan op een mogen ze lezen, dus er even denk ik dat ik. Voorzichtig. Pinte, put one poku. Tatiana, Dus, bijna mee wat actie uno. Suma ab de morele leiders. Morele president. Hoe kan je dat ook doen? Zolang je dat niet hebt gedaan. Beekhuizen, hoe gaat het met jullie? We waren goed. Dari yang pindah udah naga wapci broki. Kalau baru kuat, wapci broki yang ke bawah hari laga. Mana takut neceli. Mas abang lebih NDP nak imun asisten nak kau nego, mas lebih NDP deh. Maar fan zo. We gaan ons bezighouden met onze eigen zaken.
Eigenlijk de voorgaande sprekers, die heren toch, die mooi goed uitziende mannen van ons. Ze hebben alles al gezegd. Ik kom ook van een andere vergadering. Dus Satan, mevrouw Wennis, wat moeten de vrouwen zeggen? Of een pijam de man die uno samen taki. Moet ik zeggen, heren, nemen jullie je bureau. Ja, nemen jullie je bureau. Ook gefeliciteerd met die mooie vrouwen van jullie. Behalve degenen die meer dan één hebben. Alla seichan abisma eluberen sa we tak de onder onze vergadering. Foutrak, hij is lelijkste president. Ik zeg wat jullie hebben gezegd. Chantak, ik moet jullie zeggen, ja, want ik heb het naar Amerika. Alles wat ik zeg komt in de krant. Van deze bank. Chantak, ik moet jullie zeggen, it's time to give back. Hoe je raadt dat niet? Samen tak 2020? Wat zou de jaloers worden? No, dat na later. De campagne voor 2020 BC. De campagne voor Ayari Disna. Ze zei wel laat, maar oké. Chan gives back. Ik moet nog zeggen dat is niet. Maar mijn telefoon is niet zo duur en groot hoor. Maar hier staat Chan gives back. Mosenengi wenis asa wenis het met jullie delen. Chan gives back. Ik ga er maar ook iets aan die Chan van de kanto. Maar wie ben baru toch? Wie ben tegen dat de bokon toch? Wie ben tegen uno? Saten doe? Je moet me in krant dat ik heb gezegd nee, maar stem niet op zo. Maar ik had jullie gezegd dat het zo doen. De bokon na alle soort sani. Trawaboki cash out na. Trawaboko na giraal geld, trawaboko. Wel, de tijd is er. Chano gives back. Ik lees hier AOV is verhoogd van 1750 naar 2250. De uitkering voor mensen met een beperking is verhoogd van 2500 naar 2750. Maar wat doen we? Wacht, meer, want het is maar ebar, nee. Waarom niet? Alleen. Oh, oké. Studenten boven 18 jaar kregen een maandelijkse toelage van 800 SRD. Gefeliciteerd Suriname! Gefeliciteerd! Jan was don praxeer ai mokiste baka. Mokiste baka. Mokiste baka. Maar mensen die nooit kunnen moeten vinden. Want dus je goed recht. Je hebt ervoor gewerkt, je grootouders hebben ervoor gewerkt, je hebt er recht op. Mega giving. Maar zij moest doen 25 mei? Pas, dat staat vast. Amakcha omen sanawani. Jan 2020 over reizen visumvrij. Wie hier reist visumvrij? Over reizen visumvrij. Fresh Capital Boko. Wat die attackwasan over 18-jarigen krijgen nu geld. Dus, maar de 18-jarigen denk ik dat jaren pa. Alle 18-jarigen ook kiswam bis groom fusrana. Nooit kunnen kiezen. Dan nou auto give 800 SRD, dus kan ik smoken man chaneshu. Dus awade van jari kodala ka 800 SRD. Na smoken man eta insrana. Wel, de tijd is eigenlijk ik hoef niets meer te zeggen, want die heren voor me hebben eigenlijk alles al gezegd. Nono de, afase sa ude insrana nono de, is weg met Chan. Weg met Chan. Hij mag. Kugem chiso water, hij is vandaag jarig. Hiep hiep. Kugem chiso water, hij is jarig. Chan en Kautere
25 mei mogen ze inpakken. Want ze zouden zoveel, hadden ze ons beloofd en ze hebben niet zwaar kunnen maken. Maar die brengt niet dat jong en oud. Volgens mij ook de depcheningen in de loop van hier. Nee. Ook de depcheningen in de loop van president voor. Maar het beleid is zo slecht in dit land. Dat vanaf tegen morgen, dat 25 mei, in kleur en paars. Dus maar bewaar om in Sangi, die NDP bij de Namachti. Om een video, en het is een leuke tijd nu toch, want alle de video, alle de takrosan saben tak voetbal, allemaal komen weer als herinnering. Maar dat je praxeer nog de iluku de video, dat je praxeer maar dan, niet deze persoon nog, of moet ik zeggen, rest in peace. Want 2018, 2019 in februari, dat je dede. Je dede. Maar die dede, 2025, dan vraag ik me af, het is maar die zijn lieve idee. Maar het is goed, soms, om ondankbaar te zijn. Omdat, als je dat gevoel niet hebt, ga je niet weten wat je toen al had. Dus soms is het goed. NDP nou een partij is Europa die heerst voor iedereen. We hebben 10 districten en in alle 10 ook zetel. Dat met Tesma Etaki, het volk heeft de NDP afgestraft. Waar? Waar afgestraft? Dat zijn wij de enige partij die landelijk vertegenwoordigd zijn. Dat ben ik volksstraffen ook af. De Taki, de long met Wallosan in onvrede. En is aan de deur langer, de Biggie Panya. De Biggie Panya, de long uit elkaar. Omdat het in onvrede bij elkaar is gekomen. Zoals ze hadden gezegd, we gaan de NDP uitroeien. Maar de lijn, het is er niet gelukt. Want NDP komt morgen. En die is lazy. Hoe kon nou wat tegenstanders hadden nog maar verslaat toch? De eerste vrouw in de geschiedenis. Verslaat er nog. Verslaat er nog als je kan. En dan een vrouw die ze weer aan verkiezing in. Yes. Maar ook de mannen die ook op gaan nodig. Omdat die vrouw heeft die mannenkracht nodig. Ja. En dat doet me door een beroep op unuti de neti voor ook ondersteunen aan vrouw die zien. Dan gaan alle de transformoederspelers zijn wakka aan vrouw die zien. Met ook een win aan verkiezing. Ono abi een verkiezing voor winnen, maar we moeten ook de leugen overwinnen. Want er is een bekend gezegde die zegt, hoe gaat scoren, no? Voor alles de leugen nog zo snel. De waarheid achterhaal hem wel. Geef jezelf een applaus. En dat moeten we gaan verslaan. Yes. We moeten dat gaan verslaan. Wist je dat in Akondre? De president reist wanneer hij wil en komt wanneer hij wil en wanneer hij is gekomen. Dan ligt hij erger dan de dagen daarvoor. Fostromishi wan lipisma lezo. En hij leed dat hij drie bij eigen leed. Ik vraag me soms af hoe hij leeft met Melissa. Ik wil iemand die lief hoor. Ik wil echt iemand die lief. Maar die neti, ik ga het niet lang houden mensen. Ik ga afronden met een heel belangrijk iets, welke ik meeneem tijdens mijn campagne. Een leider die in staat is jou om te kopen, is een leider die jou weer gaat verkopen. Yes. Een leider die in staat is jou om te kopen, zal in staat zijn om jou weer te verkopen. Yes. Nemen jullie dit mee? Want ze gaan met van alles op je afkomen. Nasa ino denki na dato chakongiyu. Voor die man tap you fuka, dan no tegen dat neem het niet. Want Tevi bel me kan de binnen tegen.
Tefi suku yani simons kade inopening. Mino sap na soort fuka, yu, stranaman, e waka in de ati. En voor die de sabi, dat de vernietig akondre, dan gaan ze met een heleboel dingen op je afkomen. Want de sabi in de baka ede dat bijna you know matak nee. En dat na oppositie sa de wanchasra nanko. Zo willen Surinamers maken tot een afhankelijk people. En dat moeten we stoppen. De betak de nobo pakketten, NDP pakketten, de boto, die dat, een heleboel hadden ze te vertellen. Maar pam voor verkiezing. Maar dat is een verschil voor dit pakket. En nog eens straks zeggen. Alla salsa in de bos, ja pam. Hey guys, ik breng me altijd naar de kaart. Application saus. Jullie zijn druk. Ik kon naar een pakket. Alla salsa de be keuren af en amora mooi wafing de be paisma voor mek lijst voor alla den salsa boter ze be dugi you voor verteer you dat boter wan itrom bedelaar maar dat wat doen hun nu? Mi no send you for no teki want mi no man tap you fuka maar sami oler you tide na sami tegen you daar net. If one leider mag op je om, au serieus. En aan serieus tegen hetzelfde waarde voor ze op je om. Te au serieus door je 6e generatie sa eko. Luko sa te doen aan tigri. Iere president ste wande. Nooit. Iere kaudere wan sting ooit. Nooit. Iere minister voor Buitenlandse Zaken ooit. Trouwens, hij woont niet in Suriname hoor, hij logeert hier. Iere ST wande. Wanneer komen ze op voor Suriname? Wawa coalitie drape, if je op een mofo, da inoboom. Alles keuren ze goed van de regering. Dus er is niet veel meer over mensen dan zondag die 25 mei. Take you die pen en dan je kleur en paars. De man het dwingen uno voor kon in opstand doen om een sani. Take a die bron. Wij gaan met vrede deze verkiezing in. Met de waarheid en vrede gaan we deze verkiezing in. Want ze willen ons uitlokken. Ze willen van alles doen om ons uit te lokken, maar ze gaan ons niet pakken. Wij zijn een gedisciplineerde partij. Tot slot wil ik aangeven, buikhuizen, abi en structuren. Rokken naar de structuren. Probeer zo min mogelijk buiten jouw boekje om te werken. Zo lees ik kom net van een andere vergadering en ik tegen er ook toe. Tongen naar TV, anomati, maar dit in wamofo. Dat want taki. Er gaan dingen gebeuren die je minder prettig of minder leuk gaat vinden. Maar dan laatst, in een partij ude. Je moet erover kunnen praten en verder kunnen gaan. Want if you denk dat van ifels don rape ifel na mi veyanti, dan moet je taki cham na baloni do wina verkiezing. Nou stong, dat verstong effect gomorren van. We willen dat niet, dus dat want taki geen ongebroken onder de structuren. Yes. Ik moet doen uw huis aan huis. Ik moet trouwens Beekhuizen ook complimenteren en met die ook de Grand Tangi. Dat jullie me vaker hebben uitgenodigd voor Wakananga Uno in het veld en Michel 5. Yes. Geef jullie jezelf een hartelijk applaus. Veel jongeren hier. Mevrouw Wennis, u bent gezegend met jongeren. Ik ben volgens mij 2 keer in het veld geweest en die jongeren van u, ze bruisen van energie. En dat is die vibe. We moeten overnemen. Maar ook mevrouw Wennis, geef de jongeren ook de big up wanneer ze dat nodig hebben. De jongeren ook, ondersteun een vrouw die zien, want aan het idee aan de bezig. Zo lees ik het, terwijl ik weet dat hij tegen me boy. Ik ben helemaal kapot, maar ik ga door. Laatst heb ik daar ontmoet en stek we helemaal. Met dat lukt het.
moet je geen pauze nemen. Ik kon nu waskeren, met andere woorden wat ik zeg. Dus hoe knap nee bakka en hoe gingen ondersteuning ook toe. En wanneer ze het goed doet, moet jullie er ook complimenteren. Je weet bij vrouwen, we houden van complimentjes. Hallo? De vrouw moet je kunnen vertellen wanneer ze het goed doet. Dus die heren die hier zijn, Rasta, ik ben je naam vergeten. Ze lezen om de skiswinners dat we brazen en wat bossie, want ze doet het goed. Yes. Ja? Hoe ondersteunt Makandra, hoe go in het veld. Jullie schriften, jullie pennen moeten dichtbij zijn, dat is je wapen. En make no man no loco uit in het veld. No man enkel loco uit, want de zenders mag enkel loco uit in het veld, u loopt gewoon door. Want we hebben één missie. En dat is Chan, de leugen. De grootste vijand die Suriname op dit moment heeft te verslaan. Yes. Na dat die mensen wil ik jullie een fijne avond toewensen. Blijven jullie je big up nemen. En ik hou van Beekhuizen, want Beekhuizen is mooie vrouwen en Beekhuizen is altijd dank jullie. Goed, Bijanu. Tatjana, Lashem. Applaus. DJ. If late de wama, babone. Zo leuke nachtegaals. Ik hoop vaak ook wat ik in wat ik ook. We zijn live, heb ik begrepen, via telefoon daarmee. Dus dan is wat app. Dan eigenlijk de man zei niet dat hij. Ik is alleen Unoloba president. Unoloba president, no? Mama zei bedoel je aan Unoloba? Unoloba VV, no? Oké, Anadati. Dus wat hij nou ook in de camera, dat wordt eigenlijk want dat komt te zeggen. We houden van de president. Ja toch? We houden van de president. We houden ook van de VP. Ja, dat moet de VP ook doen. Met libisma. Ja. In Europa kan het ook nog van de douane. Oké. Aan de enigste serie, na 25 mei, hoe nou wat er keus? Ja toch? Hoe aanstellen we het? Zoveel vlaggen. Zijn er zoveel vlaggen overal? Hoe denk je dat de partij niet is? Want kaas hoe? Wat we vragen ook toe. Ze hebben geen locatie. Ze hebben dus zoveel vlaggen. De tenminste locatie. Wat even? Dat is een goed ding, mensen vragen om een beetje minder druk te doen. Want volgens mij, lid van Tatjana, volgens mij dat ik aan minister is straf werden. Want die bedrijf kon ja zo, maar ik heb wel heel big opwerk voor kon ja zo. Dat mijn rij kon ja zo baka. Villa. If dat nog zijn perm krasi heen. En de straat Proko voor het lezen Tatjana met Demi dat denk ik ook heel is succes. Dus dat is net. De wel. Ze zijn boos op Beekhuizen. Ze straffen jullie worden gestraft. De minister is boos. Wat gaan jullie doen? Jullie gaan zo weer straffen. Weet je wat de minister voor mij heeft gestuurd? Wanneer ze goed moet. Minister tegen jullie bakken afvergadering laatst voor Saron. Utrapa kabel. Minister tegen jullie dat Utrapa kabel dus. Wat zei je? Zou we doen? Minister Tijni, Isi, en je mij de berm toch? Jullie hadden ook een speeltuin hier toch? Een speeltuin de eten. Zijn NDP de Mickey? Ja, zijn een speeltuin. Een speeltuin de Demoro.
moet ik over. Wacht hier. Ik denk, wat ik wat gaan we doen? Wat ik entertainment? Ik denk, wat ik over. Voorzichtig werden, want Snekkie kan beter doen zo. Oké. Zou we doen nou? Hoe komen we aan die change zodat we tegen entertainment, want die stakels die fire. Mag ik uitnodigen? Ik wil bespreken en boeken. Uit Jelisa Sanchez. Mag ik een applaus voor Jelisa Sanchez? Applaus. Hele vrouw. Ik wil aan de vrouwen hier alvast een fijne dag van de vrouw toewensen. En ik denk dat het lied dat ik ga zingen heel goed zal aanslaan op alles wat er tot nu toe verteld is. Ik ga het a cappella doen, omdat ik de mening heb toegedaan dat het lied dat ik zing, ik graag heb dat de boodschap aankomt. En ik denk dat jullie dat lied ook kennen, dus ik zal vragen dat jullie met me meezingen. In Oso, I've no to. In Boomse, na mi foto. My so boom, behind the view. Troe, na fossi son. No mega libi corrio. Na ini boku, marchi de tu. So bafete, fayatiki. Jukrava. Nine day I because safety the number of forum in a pretty one too Telugu Chansa Shibu the so smiley Ewaka grati de luku NDP na CAI Zonrof Denkie tak 25 mei die denk aan rij Daarom op zo Saawan na die NDP saka je bent op Bitas Giwala Okasi Mustafa Gro Pésima, dankjewel. Nog één, op acties. Ik zal er eentje doen in verband met Dag van de Vrouw. Nee, helemaal. Jullie zijn echt too much. Goed, dankjewel. Ja, thuis is thuis. Ja, en ik moet echt zeggen dat ik thuis ben, hoor. Je hebt een mond die in waarheid leeft. Een zintuig dat een man niet heeft. Want als een moeder haar zegje doet, komt het in de meeste gevallen goed. Een vrouw die is geboren in Suriname, is een kind van succes, denk niet meer aan falen. Ze ziet kritiek als suikergoed en herstelt alleen als herstellen moet. Ze is de onmisbaar en daarom wil ik meer dan eentje maar. Ik gedraag me uit respect. Wana omni, ala sansa,
Mama Yahweh, you jamati and that me. Sana Uma, me specire. Sana Uma, me deri. Sana Uma, me specire. Applaus, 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 applaus. Hey, NDP Chatalente. NDP Chatalente. NDP na Chatalente. En gelukkig Alassane Seiwani. Je vindt. You are the best MC. You are the best MC. Wacht, jullie doen te druk. Op dat weet is te druk. Wat zei je? Wacht, ja, want jij is een pokoe die niet aan de way dat was dat. Ina maar jij is een pokoe. Put dat af de pokoe die. Wacht, wat pora sani. Want die vindt dat hoe vaya toepsie. Dus we gaan gaan samen voor om te zien. Ina presidenta. Because you say you ready. Because you ready. Ina presidenta. Alle handen in de lucht. Kom zie de anu. Ina presidenta. En dan wordt u valt dat u geboren in de keuze. En dan wordt u valt dat u de idee. Ja, zo in Afrika en visie. I don't want to fall, but you know what they fail. I don't want to fall. Look what they say, they ask for that I don't want to fall. They ask for that you say I don't want to fall. They ask for that you say I don't want to fall. You know they over this. They ask for that you say I don't want to fall. It will happen. I don't fall. Nana Arab protocol, me bar odi. Na de bigi man na bigi uma na fetsija so. Me bar odi na wan voor de les teki. Uma die leer ja politiek veld. Het is een volk zo ako gewa bigi anu. Ja, ik kan niet jasma big up. Voorzitter, allemaal aan je parels maar odi. Maar ik zeg me bar bijzonder odi naar de parels. De diamanti, de toppers, de gendresani, de talalambaka, de moisani, de bar odi, naar de prinses, de bar Tamara na you day, you can make sunny, what na you day, you na princess, you na pastor baby, na you na pastor son, David Bigopi, what somebody woman unobios na kuja. We respect you for so many days. You must tell you in the waardevol, in the bijzonder, in the uniek. Je bent apart gezet. Je bent een bijzonder mens in ons midden. Pick up you. Take you pick up. Take you pick up. Vrouwen, ook take you pick up. Je zit procedureel. Ook toe, hou me niet aan voor pick up. Ja. Wat komt ze van plezier? Artron! Bakami wa fire spreker de rust no fire. Toeps je hoor dat aan de rust. Maar Arkimi, isabi, Arkimi hè? Arkimi boom. Isabi, deja pekoise, deja chaso, deja pekoisi. Dat je vier gewoon. Taki a ideologie papa bouda. Je vier gewoon dat NDP
Dit na precies. Je viert gewoon dat we een beweging dit na precies. Je viert dat we zijn beweging. Je viert dat je sma. Dit jaar zo zijn we staan. Dat je staan hebben voor Kenki 25 mei. Je viert dat je sma. Dit jaar zo zijn we staan dat je. Als staan die de man die ze doen. Uno man teke moro. Uko weri. We verferi. De man die ze hebben voor make precies. Lukuno. Kan het zo sma. Nee, begreep. Maar altijd de kinderen de klonen op. En verkiezingen op door wat de klonen op. Dat je wat die chari aan 100 SRD. Dinosari die de type paibes was scoren. Dinosari voor is een moment dat kost one man. Zabi popé 15. Voor zijn was scoren. Is er een man brede kost? Is er een man was sobe kost no? Dat is just crazy. This mabaka na 100 SFA. And by the way, like they don't say, give this man no sorry. They make bekend en mensen met een beperking gelden worden geroepen. Laat men nu niet voor de gek houden. Jassali kondigt aan oma wijzig direct, aan oma draai direct, aan oma keken direct. Nou, verkiezen stunt. Want direct dat je financiële bijstand ook in komt tegen de wasari. Al wet voor financiële bijstand. Nou, wie weet dat weer. Nou, weet ik geen. Jassali make bekend zo. Heeft het nog maanden te gaan voordat het in werking gaat. Dus wees maar die denkt voor 25 mei. Joby is dat verschil. Decori. Decori. Daarom ik niet taki. De dino a kongre. Pia tigri no de. En de kon konelo play piano no. E wakai no akul lau sali. E wakai jump and make this sali. Maar make this sali. Dat 25 mei. We kleuren paars. 25 mei. Asanyo kenki. 25 mei. Wabibu kenki asali. Wabibu kenki asali. Uno man teke moro. Uko weri. Weapon ferry. Assistenta. Ano musistem. Ay chochowi. Ana tobi pede. Ye fusta takide may ay chochowi. Bubu chocho se. Ma wo chocho de baka fe no me takare. Asanya chocho mi chocho. Walimu kenka sani. Walimu kenka sani. Tem luku dan. Tem esine luku de sani. Mi na baba krei ko sani. Bouterse apapalisi. Ala grana na erwe gamandisi ari. Amandis vede wan president di be broko ki komdre. Mi luku wan sani las en mi denk kade na mi telefoon be fasi. Of kade mi te wan tra presi. What you plan to do? Broken the man is open. Minister, cameraman, now I'm so to pay. They say, Alamani will pack this thing like a packet. For what you broke, you plan to broke. What if they are to even says that the man is pay up worship. Now I'm national prayer that we will see. They will come about national prayer. What are they on peace and they do? My look and they pay. They will do, not do it. They will come, not go. They were seki, na seki, Udama Usani, Maune Metsani, na NDP, Abia Mata, Nekeri Geri, Ma Mata, na NDP. 100%. Hey, Luku, me actually say the man is not about this one also. Ma te Luku Hanas West project, te Luku Ringway, te Luku Richelieu. Dat de hele kuwani kastrois en me luku on procure manische opola de elikeso. Fiski product, Sibra Pat. Dan, amine sere libya balei, dat de maiko wakalon to abra Sibra Pat. Hey, and they pay in the tax side wani. They can kosu for the wani ma we rokoya. If this game I can't roko, that's how you can't descend. Daarom make ik bij koisie. Meer takken aan jou. Kan je de gedemotiveerd. Kan je de teleurgesteld. Kan je veel brokosaka. Nu kijk je, pak de draad weer op. Make you go huis naar huis. Make me and you win this tegen NDP. Want aardig nog. Me en Italië.
Ma uno winete. Nyanga yuka sa wani ma uno winete. Pas baka 25 Mei. Da nyanga yuka chompo. Da ukalikeri. Ma no de ko di ala funsi. Ala titel. Ala suma. This is suma dati. A feti nyungu ala de sot sandati. Ko di tawaseye. Ko di make you target day. Fu ni na verkiezing. Make you target day to stem massaal die NDP. Alles maar die sabi, want kaarde kom stem die NDP. Want no kan set you strevi, die gibare you voor, sumau re dape, sumau sdot dape, sumau de secretaresse, sumau charge, sumau re dis, sumau re, maar voor no winning is het maar een verhaal. Nou, want TPO wiki, die schrijven wiki baka no control. Die schrijven baka je drie slaap aan de weg. Die koina zo schrijven baka aan de control. Maar we moeten ook keihard werken. We moeten takken en werken om de NDP weer in de regeermacht te brengen. Dan kunnen we zeggen, ja, ik heb gewerkt. Ja, ik verdien het, ja. Ik heb gemobiliseerd. Ja, ik heb huis gedaan. Ja, ik was daar. Ik heb het dauw dat ik uwoko but no if you walk here not there you there you see here baba you gossip here don't so to sale ma wa bi broko wa so dress no come a happy no ma we a smile no ma we a pray no ma pote wa bi broko fuka come so that you can take it say independent. What if you look at Chano Kumako? If you look at and now you want to say, what if go Makomoro? What if go picking up and say, it's a folk that will pick more than 620 million. Chateria Terra with Ake, I OPD. I OPD Utrana. Man, mi primi tako wini, mi sa tako wini, mi pingo se revir tako wini, mi peske se revir tako wini, ala se revir taki, apa wake wini no a pass up a wake, and mi sa taki yo, hey, asanyo, hey, mi taki wo wini day, 20 Mei, wo wini day, boy koisi, wo wini day, mi taki wini day, and you be anga mi, body yeah, and mi sa taki wo wini. Winning Mandega, open Tambo, Dai Jumbo, Dai Wally, what winning, Suraki. Hey, what we do? What we do? What we do? Are we living you there? Are we living you there? We live in there. Arki. Then on your stop. When I want you come, me want get one me logo want to under authority. So, the inquest me lobby here. Me lobby. Come to lobby usrefi. Me I kusto usrefi. Lobby usrefi. They throw on the bois. I love you. Faseli de na mi wa de Silvana, na mi wa de realista, mi wa de Tachana, au mu wa de Joe. And it's a sana san no takis ta no go. No takis ta no go. Hey, look no. Jaso in NDP will be royal queens. Uno prate queens funo is south, east, west, na oos. Jana royal. Hey, the vrouw, de umafu NDP utranga yere. Utranga. Jana bi say oos noordwest. Jana puste go you oku. Jana royal. Telekona royal. This is a royal. Tidi na royal palace. Now we see our oos in the royal. We see our west in the royal. Jana royal. Hey, you don't have to know. Garantani de coisi. Garantani. Stray. MC. Ujawa anu. Na royal day.
Na Royal Ude. Don't know stay, they meet me na University. Full of DJ. Waktu na wabi sikuan ini dia banding gerer. Dia naam ko sa taksana. Madam dia damas na Royal lawat sa hindi mano panon. Royal na. Royal. Waktu itu dia gerer sa sudu. Ni Kulu agak kita wir ifmal snap direct ifmal terus soort fascinasturu. Oké. Nou, volgens mij zijn het na een laatste spreker doen we Abi, no? Nee, een laatste spreker. Hoe kan tapa show? Hoe kan tapa show? Hoe kan tapa show? Hoe kan tapa show? Of niet wel minister voor naar Oyo voor tapa show? Hoe tapa show? Wat? Nou, als man en trap aan is DJ, het niet. Hoe komt het aan die? Stop asanivo. Momeka san te kwang trouwending. Dat is de laatste spreker. Dus dat zijn moest hier. Nahi. Wama fluister mi dape takina bepremofo. Niet zat even. Nooit hebben ook niet ayede. Sale. DJ yang fire apa mungkin dape? DJ fire sangini. We gaan tot 3 voor DJ tellen. 1, 2, 3. DJ. Ik vind zo'n afspraak ook dat we zo naar postuur met je. We gaan tot 3 tellen. DJ dat we fire precies. 1, 2, als spreker is fire, kom zie wat is net fire ding. Wat kom je vroegen? Kom zie de telefoon, wat net fire ding. DJ ne kom back again, DJ. Asa poku. So we na vergadering is in de blok, in de buurt. Wat dat is maar in de onderatenti, maar dat is maar zo een jera boskopu no wanko onderatenti de wijde garden dat de arka boskopu dat nashi papa. Moshe doe sani, aboy geri. In NDP wat alle soort kaliber, we kan teke big up en wat dat zaak nu. Omdat politiek beste mensen, Toba, Brogoki, hoe dat ernstig zijn. Politiek is zaak. You have me van oudu, maar me heb you van oudu. If you koin bekoisi, na oposkouru, tem Gweja 25 mei, unistem die NDP. Daarom moeten we nederige leiders hebben binnen de politiek. We moeten nederige voorzitters hebben binnen de politiek. En we moeten afsmaan naar visie in de resort. Zijn tak nangasma, arkidesma,
en sabi libi na asma. Naga disi le baro no odi. Dankjewel. En mina François, apwa mentaliteit, voete de karmi, dat mo vier tak mi bigi tung si tak mi no mako tak na ondro oso, dat houdt het op. Beste mensen, NDP taki, we kenga systeem. Zijde, utako kenga systeem. Omdat zelfs wij NDP'ers teleurgesteld waren in onszelf. En doe boom, Oesdong, Nesranang die NDP 26 zetels, zonder twijfel. Is dat zij ook 26 zetels? Bouta tia konde, tia sabi fafu tiemo. Die bouta sidong, eke president. Amang sa debe taki, no be matro president fu kondre. Neda tro president na bouw Hanasles project, na bouw Richelieu, na bouw Ouderstad, na bouw links, na bouw rechts. Jama tro president, nyama set infrastructuur go impressie. Peu na be denki taki, pasi be kan go. Ama bouw broki poti na presi be ashitaki broki de fanoudu. Ama shitaki, dey wani. Mwakondre mudrai de pti mubaskoro. Efa na wibe nakana school sa project broko. Ti de deen ouders be afkrase. Omdat die me kan sedi pti glaskoro. Wies van beleg be weinig in a brede. Maar je kind had brood. Want soms heb jij het niet eens om in je kinds brood te zetten. Maar even smaai met mooi die voetje respecteer het. Suriname heeft ons zonder twijfel 26 zetels gegeven. Wat hebben we gedaan? Weet je waarom ik zeg wij? Omdat we winnen aan leiding van partij. Dat even meer van ons wat we knap jaag. Dat we kost wat op van partij. Dat we puur misschrijf naar een dat we takru manieri. Omdat we nou wie alleen voor een partij na onwe vertrouwen. Omdat die mibe kwa bekoisi jakotaki. Dat de ustem biri bekoisi abi een probleem dat de kwami. Mino fet giu een assemblee of mino take na fasi fafiti. Dat me play na Angola, dat ben ik diepet. Dat ben ik diepet. Daarom moeten er een soort weten wie ze op de RR-lijst te zetten. Daarom moeten er een soort weten wie ze op de DR-lijst te zetten. En daarom moet de NDP weten wie ze op de DNA-lijst te zetten. Omdat die roken aan een samenspel. Je denkt dat je een samenspel. Minokom in een partij, nog naar een helikopter, nog lekker een helikopter. Maar Uroko, lekker een soort raadslid, lekker straatcoördinator in een partij. Pemi betang, mi be sabi ala ukufa passi. Pemi betang, mi be sabi ook to de sma, sana be los to NDP. Maar in sapsa jullie NDP moest doen, omdat dat zo bouwt dat aan. En zo bouwt dat leren. Roko in je buurt. Dat smat zijn op je lop je. O shitaki je roko. Dat al beoordeel je. Dat een resultaat voor een roko. Maar je was nooit op je roko kloota. Dat je was smak moest ondersteunen. Jee! Wie is dat in een soort? Moet ervoor zorgen dat NDP sterk uit de bus komt. Omdat if you er neemt verstand dat je naar een machisme in haar soort. Je tapa heel passie wat die jongen. Je tapa heel blok die wat niet. Omdat je je buurt moet mobiliseren. En zeggen, een minister voor OW, nee de boem. En even een minister naar de boem. Jullie RR moest komen op die abirti. Dat de NDP poti jullie RR. Je kiest op die chapchow eind van de maand.
Want die ben gota paleis, die ben vep de trouwen of go no gota paleis, want die vindt dat je kan het beter doen. Moet je werken. Wanneer je werkt, dan Auroko is Safu die alleen voor apartheid. Omdat hij tegen Auroko, tegen zo lang hij vinger, wat vergaderingen hoort in apassie, dat is sma van passie ook komen. Omdat hij je logo in apassie. En mevrouw Simons na belangrijk sma in apartheid. En Afonso na belangrijk sma in apartheid. Maar jullie, wij allemaal. Daarom apartheid is hier. Dat we apartheid voor structuur. Omdat we vanaf de onderste laag de mensen nodig hebben. Maar tegen aan macht die u abi. Le kiezer en le lid voor apartheid. Dat de minister of de na lid komt. Dat je wairu de loper gaat. Terwijl na mimu wairu de loper gaat. Omdat dat je stem aan tap. Laat het wel duidelijk zijn. Mevrouw Simons heeft gezegd, we gaan het anders doen. Omdat hij, if alles maar in komt, en in yang, we broken kondre dis, en maar bipching. You are bipching, bipching om gatra kondre golibi. Mi reizen voor una grond tapu, en tot nu toe me kiezen gisranang. Omdat mi ma libi vrij, mi ma chille vrij. Dem opo mi ma guawas ma osso zonder mi. Belling, lekker 100 san uit dat me kon, a jami familie. En vast van mij liba, de pagua de dadelijk me play mi pagua. Ja. En vast van mij liba stranang, de wat trafasi. Maar beste mensen, a kondre dis, a vast van a kondre dis okotang. Na a vast van wie o meki. A vast van wie e chara kondre disi. A money die je tek tide. Na parte de kosondro official yu. Mino da NDP omdat bouta be moyer. Mino da NDP omdat Simon sa datra. Misre fa zuster, misre fa skoro. Mi da NDP omdat die apartheid eleri mitaki de teri libisma lek fayude. Mi da NDP omdat die mina wasamaka. En met dat zie ik adin bajakubaja, die besluit zeker konde. Den a ileri mitaki, miawa busi konde sama, da mi gope busi konde sama de. Una iteke uku kisi. Maar als je kan tonen dat je een leiderschap aan je en je mag profileren, iemand chai konde, iemand chai wakameenschap. Dan krijg je de gelegenheid om jezelf te profileren. Maar wat maak jij ervan? Mezelf is een gelegenheid. Parlementariër noemen bouw osogisma. Dus if een parlementariër komt, dat je balloon visa die je geen lei. Amon van parlement, anoit bio, zo joko. Een parlementariër is daar. Om zijn mond open te maken en te praten voor je. En lekker te vertappen, dat is aan de goboe. Een parlementariër moet dwingen de regering taki. En broken die tap 3 moeten afkomen. Want ze hebben doorbroken. Nou, yes, sir. Tegenwoordig ben je een kostmoren met kopie. Maar als je wasengi de balik van Begwet wasengi de, sta je dat broken. Dat zijn dingen waarmee een parlementariër zich moet bezighouden. Mevrouw Simons dat je ook geen systeem. Want man is going to regeren en het is geen politieke praat. Omdat misdrijven die we herinneren aan Sanjal tegen. We gaan geen mensen zetten. De Wenis komt. Maar wie is Wenis? Wie is Wenis? Sama be waka veld. Sama be lomia veld. A die Wenis wo kwanga de loyalisten fame. Poti a NDP a partij die de kai NDP. Ne NDP gote ke wa soltu sani ko poteke minister e actie u wie is Wenis. Dat wanneer we jullie gaan bellen als structuren, dat we die persoon moeten afzetten, dat we kwanga en ja, maar die heeft me een bevordering beloofd.
Daar. Je serie volk. Je serie volk. Omdat er voor de vorm van eenheid in een partij zou wie abi uno banga visie. We moeten een eenheid vormen en de partij eraan blijven herinneren dat het deze mensen in de buurt zijn die ervoor zorgen dat de NDP steeds regeermacht kan krijgen, omdat we vertrouwen NDP. Ik praat niet makkelijk over wat de andere partijen doen, maar we want tegen Jutaki, alle money, sa ik kom de laatste deja zo, 800 SRD voor de studenten. En 500 SRD erbij voor de mensen met een beperking. Nee. 250. 250. Na money, sa de tek ala de foyari na you. Snap je wat ze je teruggeven? Beste studenten, ze hebben je moeders geld genomen in de vorm van busgeldverhoging. Ja. Scoruptie, de tek you money in de vorm van IBS-verhoging. Ja. Ze hebben je moeders geld genomen in de vorm van SWM-verhoging. Ja. Ze hebben die dokterschap weggehaald bij je moeder. Ze hebben niet ervoor betaald. Dat geld gaan ze je nu geven. Wat gaan ze je nog meer geven? ABTW is aan die tip naar jong matai bij Brede. Gaan ze je nu teruggeven? IMF money. IMF money. Gaan ze je nu teruggeven? Wat hebben ze voor je gedaan? Het is goed dat ik jullie het zeg, omdat toen sabi dat het visbroden is. Visbroden. Het is vis. En we kunnen niet meedoen met deze zaken en dat toejuichen. Is dat voor zijn de? A regering die komt, no sabi van pai maar die is jouw pai godon. Is a only money, chance ba ala only money ba. Mino access $750 magim. We hebben dat geld nodig, maar hoe gezondheidszorg is op zijn kop? Scoren nee draaiboom, maar je praat aan money ala dollar. Nou precies tegen een man make money, tide, Tamara je kari schreef patroon, zo 50 francs je tekin dansi, baka 10 dansi te bij 10, 50 francs voor 750 US is keer. Precies dat doet je nu. Maar, abe verwijt bouwta taki bouwta, die leni money, potja konde ay ni probleem. Die bouwta leni money ame kesko. Die bouwt alleen money, abe baita taka itaki de sama. Die bouwt alleen money, bouwt abe sorgu taki, visi fanafa, apaka sita mali biofene nomo tebe guadatra. Bouwt alleen money, bouwt abe jab bigi probleem ay ni kondre, maar bouwt zorgde ervoor dat kinderbijslag werd betaald. Als je niet eens kinderbijslag kan betalen, hoe kom je dan erbij om nog eens een ex-luister juichen toen dat die studenten 800 SRD kregen hoor? Want aan de chan money, hij hoeft geen applaus voor te krijgen. Na money van Kodre, ik juich het toe. Maar kinderbijslag, zal je ouders eens sparen? Wanneer je het hebt gehad op je bed, of een matras voor je kind, of een klerenkast, want dat doen die ouders. Je krijgt het niet elke maand, maar als je het na 10 maanden hebt gehad, je loopt wat beetje aan Ibaiwa bedi. Of Ibaiwa kasi grepti. 3 dagen. Zelfs van Ibaiwa gapti. Zolang aan monitor drapen. Je Ibaiwa san gapti. Omdat die kinderen er recht op hebben. Het is niet goed. De je 10 kondre, de basale dingen die mensen nodig hebben, moet je ze kunnen geven. If you know some leasing, in actiesma, voor lease apartheid programma, voor apartheid, verkiezingsprogramma voor apartheid. Arki mevrouw Simons Taitaki, daarom mi te unu taka sak mi ko taki anga unu yatide. Mi wan soru nu pe wan go na apartheid, omdat we het onder andere omstandigheden anders willen gaan doen. En dat is onder het bewind van mevrouw Simons. Ataki te fufu, hij wou go shibanda. Maar we willen ook mensen die goed kunnen nadenken. Voor elke kaki 30 SRD
die betalen naar CBB om een uitreksel te nemen voor 5 SRD. Voor dezelfde overheid moet ik uit huis. Dan ga ik naar CBB. Dan neem ik een uitreksel. Met la tour. Dan moet ik 1 bus, 2 bus, 5 SRD, 3 bus, 4 bussen. Hoe wil je uitreksel nu? Wie bevoeren uitreksel voor 5 SRD, wie jago justitie, assemblanti, aan elkaar. Dat zijn de dingen waarmee mevrouw Simons zich wil bezig gaan houden. Na de chipjes aan die inkondre, die hinders maakt. A binnenland, we zorgen en we bouwscoren herde. De deputy voor man dat moppen dat de wapaka na ons go. Ina scoren voor zoeken voor bouw opnieuw. Begin te werken waarmee je hebt. De Europa dan sa je abikba. Dan ga je verder kijken wat je met het land kan doen. Dat is wat onze voorzitter wil gaan doen in dit land. De voorzitter wil dat alle kinderen naar school moeten gaan. Dat is wat de voorzitter wil. Ze wil dat primair oplossen. En dan lossen we dat alapti e go naar school. Dan we lukken voor alapti op de universiteit. Omdat die amore belangrijk was in piki gwa score filer lisi na maskili. Maar wat partij pe alles mij bij diploma. Nou maar sorry dat ik moest doen. Gaat het niet kunnen leren. Dit zijn de dingen. De voorzitter wil dat je tenminste, als je gaat bijvoorbeeld naar de tour, in aflongwa IHBO naar een korsu. Go naar de tour, de AR, de ambulance moest je in over IHBO. Dat is wat we terug willen invoeren. Omdat die decentralisatie is zo goed dat je volop niet stress. Dat na de sansa uango toe. En dit is de belangrijke sansa mikari. En wat more belangrijk was, dat ik akondre, a hygiëne, en bepaal, a gezondheid voor die bisma. Omdat ik akirde ala ta faiwani, maar de amour voor oweni hala vuil op. En van mande hala doti op. En nooit ander bouwt als een bouwend. Wat minister wordt deur op die volk bigitaki zo in de straat. Daarom ben ik bouwta. Omdat ik ga om naar Trump president van Boya. Isma. Je kan het niet maken. Dat weg naar zee onder water is. Dan sta je daar als minister met onmenselijke uitspraken. En dan ben je een minister. Gaat u 25 mei naar de stembus. Is dat zijn de VHP Winnie? Omdat is de loyalisten voor VHP dogo stemmen. Terwijl jij bezig bent en wie is aan jou naar je metaki? Wie is aan jou? Wie is aan wat trasman naar je metaki? Omdat 2020 na de NDP's in pas dan je tek de money go stem die VHP. Wie is aan jou naar je? 25 mei is de VHP'ers. Ze gaan ervoor zorgen dat alle VHP'ers gaan stemmen. En weet je waar ze stemmen? Ze stemmen in Paramaribo en in Wanica. Weet je waar de meeste stemmen nu vandaan komen? In Paramaribo en in Wanica. Je mag Pirimo voor 100. Je mag YNDP vragen 100. Maar als je nou mobiliseert je directe omgeving, dat ze vroeg moeten gaan stemmen, 26 mei, zo channel lavi. En je weet dat het treiterend is. Daarna kan je jumpy staan er ook knap naar een 50 je moet gaan stemmen. En jullie onderschatten Abop in de weken. Zoals Biekhuizen, Latour, Livorno, Pon. Jullie moeten ze niet onderschatten. Is ja Buba Disi? Disi.
Dem ede spank dat die verkiezen niet $1000. You know the king. Nadie, dat is een opzet. Maar we moeten oppassen. Omdat die mek maar verschil boei in Libië. Yes. We moeten niet willen zijn zoals we zijn nu. Mek wa compromis na ngai schreef itaki. Apina di me pina no, mi ching no make me. Laat me kind tenminste de successen en de voordelen van die oil en gas ervaren. We moeten nooit willen dat een geslacht sa jullie background apujasu. Apina sa jullie epina. Wie is nou een busi apartheid begi voor een verkiezing? No sering. Omdat het idee, Beekhuis was geen stad. Het was ook bos. Maar na een paar jaren is het stad geworden. We zien dat die wai abi. Maar tenminste, baka 10 jaar die te TV kopiki, dat een pressie voor go kibride ede. Paiman om nakite, dat je kan een kodosani, die kisi, die feni, nee chagotrowi. Morgen is Vrouwendag. Weet je, zei ik aan de vrouw noemt. En we gaan mannen niet blamen, beste vrouwen. Om Arkimiboe. Ik ben ook een vrouw. You hebben eigen regie in voor je libi in je anu. Jullie vrouw, je maakt heel veel mee. In Suriname hebben we een cultuur waarbij je als vrouw opstaat, 's morgens, die kinderen klaarmaakt, eten voor die man zet, de goede vrouwen. Eten voor die man zet, eten voor die kinderen. Je tjadep chingwa skoro, je guauroko, denk mopa uroko, je kwa oso, je ko waskrosi, je ko doen NDP veldwerk, je moet stribi, ten je die de mango krabi, want hij wil nog bezig zijn met je s'avonds. Even dati, adata pugo anodoro oso ete, ai spami ede, you ede spam, wat amoni sa u abi, une kom uit na amoni. Vrouw versie swa, man versie swa, man krap vrouw dat nee raak me niet aan, want je hebt dit, je hebt dat, wat een heleboel en een heleboel. Beste vrouwen, teno wani wa mamu into ye. Umasma metaka nga unotide. Teno wani wa mamoro into ye. Als je man niet meer wilt hebben, moet je hem laten. Notang na nga man dat je libi takru libi anoboom. Fiking woko Nike sama woko ook al hoe klein dat bedrag is, maar eens van de maand is dat geld van jou. En mijn man is me verplicht geld te geven, het hoeft niet. If a man buy water, I buy fire, I buy a lazy, I like olie, I buy bread all day. I want to say broken of you. Onder how you schreef in angin. Omdat die amonis aan you, no man vende fuki sama. Je eens vertrouwen, sa ik kies bijna als hem salaris like you, forgive you. Die drukking en die spanning is niet goed. Omdat if je dwenga sma fuki wa sandia no abi, au go do don sani. En even je gwa je vriendin, au denk dat je na suki go suki a strati, want je stressen na oso tak iwana sani. En mannen, we zijn niet jullie eigendom. Wie is fout mooi? Wie is vast aan sweetie? We zijn niet je eigendom. Don't know what tomorrow, and then you know what tomorrow. Breng ons terug naar ons moeders huis. Breng ons terug naar ons vaders huis. En als jij was gekomen, ga weer terug.
Omdat de kier de man gide watra. Dit lieve, beste mensen, is geven en nemen. De biggie taki die wie vrouw en abi. Ik kan het zonder een man. Ik kan het niet zonder een man. Ik niet. Ik heb een man naast me nodig, maar die me met respect behandelt. Is dat zo mijn masra elermi? Sylvana, mina denk in taki na matuki. De we bespreken was Sani, dat we onderhandelen over Asani. Tonen man kon eruit laten wat we dat ding laten. Ik heb het met de harde hand moeten leren. Laten we dat ding laten, ze van me, wat tak erop. Maar nee, weer maar we laten dat ding, dan komen we er straks op terug. Kari man dagu, kari vrouw dagu, is geen respect hebben. Op het moment waar idee van relatie heb, ik kost schreef, kari schreef, dagu na een soort van is zonder relatie. En als je als man een vrouw hebt, je biget dat aan je mocho, je disi je dati, moet je ding niet meer in de stoppen. En nog kost je vrouw omdat een minderwaardigheidscomplex dat die, zo lees je zo'n vrouw niet overwinning. Alla lees hij 4 is schrijft minderwaardig omdat je gwent kosing. If you no gwent complimenteer je vrouw, tramango complimenteer je. En dat geldt ook voor jou als man of vrouw als je dochters hebt. Breng je dochter om uit te eten. No zo mango charego uit eten omdat hij nog breed zou uit eten. Wie is nasty zat een boekie goes doen langing. Dan een portie voor 150 SRD. Maar hij staat een verschil. Hij staat een verschil. Daarom waardeer ik zou mijn kies voor in UNO in NDP. Me horen dat op me ati. Omdat me de zeker dat if me gaan wat partij, me no veel alles spreken dat je alles ziet. Precies zo is het in ons dagelijks leven. Tegen wat presie, was maar respecteren, hij sweetie. Beste vrouwen, morgen is Vrouwendag. Maak geen ruzie met die man thuis. Soms praten we echt te veel. We praten soms echt te veel. Je moet jezelf soms evalueren. A boomvis donglet umasma, dat evalueren schreefie. Alla lezen me verwijt aan man. Maar wat doe ik verkeerd? Wat kan ik aan mezelf veranderen? Probeer te kijken wat jij aan jezelf kan veranderen voordat je van iemand eist om zich te veranderen. Begin eerst bij jezelf. En als je ziet dat het jezelf lukt, dan lukt het rasma wel. Maar als je ziet dat als een tranga giyu, je begrijpt dat hij tranga gaat rasma toe. Omdat het jezelf nog maar doet. Maar je doet niet het rasma voor doen. Het is een spiegel. Morgen gaan we gebruiken om die spiegel voor ons te houden. We zeggen dat we dit land willen overnemen als vrouw. Maar we kunnen het niet zonder die mannen. We gaan het samen met ze doen. Een gemeenschap waar er een evenwicht is tussen man en vrouw, naar het beste wan. Uno de moro de man en de man no de moro o. Maar u abi u schreef van nodu. If bouta no be lip a basis disi, want Simons no be man going so dat feti. Bouta lek maningere going na so dat feti. Feti ga partij disi. Pocha partij disi te be adoro. Nee wa umas makom, nee a take over. Nee ai bouw godoro, tapa fundamenti voor bouta. Mevrouw Simons no open nieuw partij. Mevrouw Simons no go zoeken nieuw kern. Mevrouw Simons e gebruik als zijn basis, sa bouta be bouwelijk maningri. Dus laten we ons niet meer voelen dan de man. Omdat we ze inderdaad wel nodig hebben. En dan laat die make you no grand time. Thank you. Ici, à François, hoe job. Ik wil u vragen om te gaan staan. En job. Hoe job. Lord DJ. Ik wil u vragen om te blijven staan. We door naar Kaba.
De boskopu be helder. 1000%. De boskopu be helder. De boskopu be duidelijk. Hoe begrijpt Asani? Hoe begrijpt Asani? Wacht even. Take one steekproef voor zijn sluit af. We Maria, hoe begrijpt Asani? We wil actie Trisma. Salut de tek mee, Tideneti, voor alle de sprekers. 3 mensen uit de zaal. Suma de bereid voor Piki Afrakis. Oké, wat gaan we daar zo gaan? Laat je naar voren komen. Geef hem een applaus. Geef hem een applaus. Wat neemt u vanavond mee? Alvast beste voor Williams. Ik ben 53 jaar bij NDP. 53 jaar bij NDP. En wat heeft mij zus hier naar voren gebracht? Is prachtig. Is om te waarderen. Bijzonder de RR. Niemand kan iets over NDP aan mij vertellen. Ik ken de NDP. Bijzonder de RR. Maar is God heeft geleid. Maar natuurlijk maar. No call you. Maar God will you. Ja? En may God bless you. En everyone die dit jaar met Uma. Noem jaja, money van Uma van partij. Want if een leider nog maar go naar weken, behaag, aptiwang en no to, peel de Tamara. Tamara die op gonen bakken is op zo tegen, jullie ben behaag met no to, mino sabio, dat je broka partij, dat me behoort tegen, met je grant. Jawab bijanu. Nu want het wasma uit de zaal, het wasma uit de zaal. Saka vertel bisa etek mee na oso, want ano fuso hoor wat meeting ja zo na fugilu aboskopu en chawazando mee. Wie uit de zaal, het wasma, 1 persoon. Suma, wie? Kan ik wijs aan hoe zo zit wijs aan? Kan ik niet wijs aan, Wachtie. Mevrouw Soekeraam, mag ik een applaus voor mevrouw Soekeraam? Mag ik een applaus voor mevrouw Soekeraam? Ujawab bijanu. Mevrouw Soekeraam, wat neemt u mee voor alle de boskopu samprati die de netina gaan doen? Komt u naar voren, mevrouw Soekeraam? DJ Oefan! Ja, mevrouw Soekeraam. Goedenavond allemaal. Wat ik meeneem is wat de sprekers hebben gesproken. Ik vind ze heel goed, mevrouw Afonsla vooral. Heel goed. Ik volg u wel. Ik ben ouder, maar ik kan toch volgen. Ik ben pas in de NDP. Je bent niet pas in de NDP, je bent nu stembureau. Ja, nu ben ik pas stembureauvoorzitter geworden. En ik ga ervoor. En dat we allemaal voor de paars gaat stemmen. 25 mei. Thank you. Bijanu. Wat tapandeti. En om de avond af te sluiten wil ik durven Nederland uitnodigen. En is Jalisa nog hier? Ik wil de Lisa ook uitnodigen voor je met tapandeti naar Meet Corporate Crew will love you. Terwijl Jalisa onderweg is, dan wil ik tijd in de stad voor jou. Maar deze avond, het was goed, het was prachtig, het was die keuze achter. 1, 2, 3, het was goed, het was prachtig, het was die keuze achter. Het was easy. Het was goed, het was prachtig, het was die keuze achter. Geef jezelf een applaus. Mi condre tru mi lobby you moi tru na mi ai na bu fu you mi su tru na o krimu suai
dosi perine trumi mulo bihe di daropo di dape fusa wa felicite straight make me makandra mi brada nanga sisa make me makandra fubo ikundre bibani make me makandra mi brada nanga sisa make me makandra fubo ikundre makandra vivetrana fudu moro di vikondre meki watrana kepi di sada makandra vivetrana fudu moro di vikondre meki watrana kepi di sana. Straight. So lobby. But what I'm going, look who was gonna say. En ik ben nog steeds ziek. Manschappen. Shan, wat is Shan? Nee,